fijne avond. Zo wordt het journaal gemaakt anno 2012. Maar het Pelemaas-journaal is niet het eerste journaal wat in het Venraaise werd gemaakt. Al in de jaren 60 werden er door een cameraploeg van Sine Roy opnames gemaakt voor een nieuwsuitzending. Gelukkig nieuwjaar! Directeur van het Dekenaal Sociaal Caritatief Centrum Venray, de heer Paul Ruland, was een van de eersten die op de nieuwjaarsreceptie in het gemeentehuis zijn gelukwensen kwam aanbieden. Het was daar een komen en gaan van nog vele andere autoriteiten, die meester MM, LGM, Kusters en echtgenoten de hand kwamen schudden. Zo begon Venray het jaar 1964 op beminnelijke en prettige wijze. Circus Muk. Groot was de spanning in zaal Wilhelmina, waar ter gelegenheid van Circus Muk de Venrayse carnavalisten wachten op de komst van hun nieuwe prins. Bij deze gelegenheid werd ook vorst Karel gehuldigd in verband met zijn 25-jarig jubileum als lid van de Raad van Elf. Bij dit grote feest ontbrak ook het echte Pielhaasbier niet. En hetgeen niemand verwachtte, Koos van Haren werd prins Koos den Eerste. Vijf Venrayers kregen dit jaar op Koninginnedag een onderscheiding. De lintjesregen werd geopend door zuster Filomeen, hoofd van de BLO-school, gevolgd door de heren Pijnenburg, De Vocht, H. Jacobs en J. Martens. Op toepasselijke wijze reikte burgemeester Kusters de onderscheidingen uit. Uit Terpen mankeerde natuurlijk ook niet op het feest. En de Venrayse schooljeugd onder leiding van de heer Buys zong de burgemeester en de gedecoreerden toe. Een groot aantal genodigden had zich in de stromende regen op het Molenplein verzameld toen Monseigneur Kleven, wijkbisschop van Keulen, de hoeksteen voor de Vredeskerk plechtig kwam inmetselen. In zijn in het Nederlands uitgesproken toespraak verklaarde Monseigneur Kleven dat het Duitse volk met dankbaarheid de kans heeft aangegrepen om aan de totstandkoming van deze kerk mee te werken. Hij wijdde enige aandacht aan de gevolgen van de voorbije rampzalige wereldoorlog, welke in de streek van Venray en Overloon zo'n bloedig karakter heeft gehad. Daarom lagen de aanleiding tot en de naam van deze kerk voor de hand. Het Duitsland van nu, aldus Monseigneur Kleven, wenst eerlijke verzoening met de volkeren in vrede en welvaart. Daarom zullen de Duitse katholieken gaarne hun steun verlenen aan de acties voor de Vredeskerk in Venray.
feestelijk beierden de klokken toen Monseigneur Moors de Amate in Venray kwam openen. Op de Grote Markt begon de pontificale hoogmist, die vanwege een enorme, alles doordrenkende wolkbreuk in de Grote Kerk moest worden voortgezet. Op het tentoonstellingsterrein werd door een estafetteloper van de gymnastiekvereniging Sint Christoffel de vlam ontstoken. In deze moderne tijd zien we dat het nut van een paraplu nog dagelijks wordt bewezen. Ook werd een ballonwedstrijd gehouden. Sommige ballonnen kwamen op de Leunse weg terecht, andere honderden kilometers verder. De ballon van Mark Cornelissen van de Zuidsingel. Zijn ballon kwam in Litouwen terecht en Mark won zodoende de eerste prijs. De enorme gasbel, welke in het noorden van ons land werd aangeboord, betekende dat de Franse maatschappij Entrepose grote sleuven groef in Venrayse bodem. Op het platteland bleven er rustig onder. Of de huisvrouw straks even rustig blijft als zij de rekeningen van dit voor niets gevonden aardgas ontvangt, is een vraag waarop ook Limagas nog geen antwoord weet. Toen enkele reeds lang onteigende huisjes aan de Vlakwaterweg door de gemeente werden gesloopt, heeft het er enige tijd naar uitgezien dat Venray een tweede campingrijk was. De familie Peters weigerde het huis dat de gemeente hen aanbood en begon toen enkele dagen te kamperen tussen het huisraad langs de weg. Onze cameraman was er natuurlijk als de kippen bij, maar hij werd prompt aangezien voor een televisiereporter. De kwestie is thans geregeld, maar toch dringt de vraag zich op of ons moderne woningwetwoning ook echt sociaal leefbaar is voor een normale bevolking met normale hobby's en liefhebberijen. Een drietal feestelijke gebeurtenissen vonden plaats op 11 juli. Het betrof 3 zeer belangrijke projecten waar onze bevolking lang op had moeten wachten, zodat men de regen die deze festiviteiten vergezelde op de koop toenam. Aan de Leunse weg vond de officiële opening plaats van het sportpark, het wel door de hooggewaarde heer Degen, ondanks het overvloedige hemelwater, ook nog door het wijwater werd bevochtigd. Hierna reed de heer Nieuwenhuis van het ministerie van Onderwijs, Kunsten en Wetenschappen een touw door. Per autobus reed het hoge gezelschap vervolgens naar de plaats van het toekomstige zwembad. De eerste kubieke meter grond voor het openluchtzwembad werd verplaatst door de heer Bodery, hoofd van de interdepartementale commissie voor probleemgebieden. De heren Giethuizen en meester Vos de Waal zetten de eerste spade voor het cultureel centrum. Een spectaculaire gebeurtenis bracht onze gemeente Venray op de voorpagina's van alle landelijke dagbladen toen onze brandweerkazerne geheel in vlammen opging. Het gehele brandweermaterieel, alsmede voertuigen en gereedschappen van gemeentewerken, werden een prooi van de vlammen. De schade die door de verzekering werd gedekt, bedroeg ruim 500.000 gulden. Het was de bedrijfsbrandweer van de PTT die het eerst op het terrein van de brand arriveerde,
gevolgd door alle andere brandweerkorpsen uit de omliggende gemeente. Opgeslagen propaangascilinders veroorzaakten enkele explosies die in de wijde omtrek de ruiten deden sneuvelen. Op 5 september vond in Venray de Limburgse Rode Kruisdag plaats. 27 Rode Kruiskolonnes uit de gehele provincie toonden hun geoefendheid in operatie Combine, welke een demonstratief karakter had. De afdeling Venray, onder leiding van voorzitter Dr. Croft en secretaris de heer Van Bolhuis, heeft de handen vol gehad aan de organisatie. De 700 deelnemers aan de Limburgse Rode Kruisdag zijn na een interessante reddingsdemonstratie met helikopters en een feestavond in Prinsenhof tevreden naar huis gegaan. Op het industrieterrein aan de Maasheeseweg werd in begin gemaakt met het storten van de ruim 2000 kubieke meter beton die nodig zijn voor de fabrieksgebouwen van de Renk Xerox. Dit Anglo-Amerikaanse concern dat chemicaliën produceert ten behoeve van de Europese landen heeft Venray als vestigingsplaats uitgekozen omdat wij, zoals dat heet, centraal liggen tussen haar afzetgebieden. Enerzijds betekent deze vestiging een welkome variant op de bestaande werkgelegenheid in Venray, anderzijds zal zij nieuwe spanning op de toch al krappe arbeidsmarkt wel niet kunnen voorkomen. Tijdens onze opname werd er, de hemel zij dank, geen granaat bij het graven gevonden zoals de vorige week nog. Hockey. Mixed Hockeyclub Venray speelde een wedstrijd tegen de veteranen. Hier ziet u het eerste elftal in actie tegen de ouderen. Het eerste elftal wist de oudere garde met 4-1 te kloppen. Of deze mascotte hiertoe heeft bijgedragen is niet bekend. Omdat, ter gelegenheid van de opening van het nieuwe sportpark, de wedstrijden waren verregend, moesten deze wedstrijden worden ingehaald. We zien hier enkele opnames van een volleyontmoeting en atletiekwedstrijden. Festina Blerik kwam uit tegen ATV Tegelen. De heer Gerard Jansen, manager van het sportpark, had deze wedstrijden uitstekend georganiseerd. Tilly Jansen uit Venray werd winnares op het nummer verspringen. Zij heeft getoond van alle meisjes in Venray het verst te kunnen springen. Handboogschieten. Bij de handboogschutterij Sint-Oda moest Piet Jansen zijn koningstitel verdedigen. Tegenover een groot aantal clubgenoten die erop gebrand waren de titel in de wacht te slepen, spande Piet Jansen de elastische pees van zijn boog. Het werd een spannende strijd, waarbij de schutters elkaar op de punten bestreden, maar waar het desondanks bijzonder gezellig toeging. Zoals ook elders schoot de cameraman van Cineroy hier voortreffelijk in de roos. Nieuwe koning van Sint-Oda werd Piet van Ol. Hij slaagde erin om zijn directe rivalen Thijssen en Lonen naar respectievelijk de tweede en derde plaats te verwijzen. Voorzitter Voermans spelde Piet van Ol de koningsmedaille op de borst en reikte hem de welverdiende beker uit.
Mevrouw Jansen honoreerde deze prestatie met een klinkende zoen en zo ziet men dat het goed is koning te zijn. Jeugdvierdaagse. Uit de verre omtrek kwamen jonge wandelaars naar Venray voor de jaarlijkse jeugdvierdaagse, welke dit jaar onder ideale weersomstandigheden werd gehouden. Zoals gebruikelijk werd dit kleurrijke wandelfestijn bijzonder goed georganiseerd, waarvoor het comité Jeugdvierdaagse een welverdiend compliment toekomt. Concours hippiek. De landelijke ruiterclub Sint Isidorus trof het niet zo best met het weer tijdens de internationale concours hippiek op het sportpark aan de Leunseweg. Ondanks enkele hinderlijke regenbuien werd een overladen hippisch programma praktisch binnen de tijd uitgevoerd. Een nieuwtje bij dit groots opgezette internationale concours was dat het ging om de grote prijs van Venray. Het equipe springen werd gewonnen door de equipe Limburg. Springen klasse B, de heer Derks uit Leunen met Jenny. Springen klasse licht, de heer G. Fase uit Tegelen met Carlo. Springen klasse middel, de heer G. Willemsen uit Velde met Tara. Het Parijs springconcours werd gewonnen door de heer E. Leuwig uit Almelo met Willy. Motocross. Op de hei vond wederom de traditionele motocross plaats. Een spectaculair sportevenement dat altijd veel bezoekers treft. Het parcours van Venray Heide heeft zelfs zo'n goede naam gekregen dat op 27 september jongstleden er zelfs de nationale kampioenschappen werden gehouden.